Kan je er staan? Hey. Sta ik zelf ook? Jeetje, Mina, zeg hij. Ik maak er meteen een fotootje van. Dan ben ik op mijn held. De Club van het Jaarverkiezing zit erop. We hebben twee winnaars, een cultuurclub en een sportclub. En ik ga nu op bezoek bij deze vereniging, want daar zitten prachtige verhalen achter. Ik ben op zoek naar die verhalen, want wat maakt deze vereniging nou zo bijzonder? Ik begin vandaag bij de cultuurclub en dan verwacht je een hele mooie sportaccommodatie, maar ik ben gewoon in een winkelcentrum. Hallo mevrouw. Triple Threat. Dat is het. Hey. Hallo. Welkom. Hey. Je bent sportclub van het jaar geweest, maar ook cultuurclub. Fantastisch. Ja, heel bijzonder. Ik denk dat wij het helemaal niet door hadden. Wij zijn gewoon op lokaal niveau gewoon aan de slag gegaan. Groter geworden. Ja. En op een gegeven moment blijkt dus dat het best wel bijzonder is wat we aan het doen zijn. Ja. En of het nou sport of cultuur is daar eigenlijk minder relevant in. We geloven gewoon heel erg in passie. Maar wat doen jullie hier? Want we zijn hier in de oude H&M volgens mij. Ja. En hier dus een vereniging. Ja. Wat doe je hier? Eigenlijk wat we hier doen is gewoon jongeren omringen met positieve rolmodellen, met kansen, met mogelijkheden, met passie. Dat is eigenlijk wat we doen. Ja. En dat vertaalt zich in vele vormen. Maar het gaat er vooral om dat je een plek kan hebben waar je thuis voelt en waar je het gevoel hebt van oké, hier zijn mensen om me heen die me verder willen brengen. Dat is eigenlijk de basis. Okay. Ik denk dat Edna daar meer over kan vertellen, maar juist in de periode van corona zijn onze jongeren extreem opgestaan om iets te doen voor de mensen om zich heen en niet zozeer voor de club zelf. De jongeren hebben een boodschappenservice opgezet, waarin we gewoon boodschappen hebben gedaan voor mensen die het zelf niet meer konden, vooral oude mensen. We hebben een kerstpakkettenactie opgezet. En hiermee wilden we gewoon heel graag laten zien dat Triple Threat is er voor onze eigen community, maar ook gewoon voor andere mensen die onze steun nodig hebben. Dus eigenlijk hebben we alles gedaan behalve stilgezeten. En dat is, alles gedaan behalve stilgezeten? Ja. Jullie zijn een paar weken geleden Club van het Jaar geworden. Wat heb je echt geleerd dit jaar? Er zijn een voetbalvereniging, die schil voetbal die viel weg. En we hebben onszelf een beetje opnieuw uitgevonden. We zijn gaan hardlopen, we zijn gaan fietsen, we zijn gaan bootcampen, we zijn gaan tennissen. En ik denk dat wij gewoon met z'n allen een hele mooie basis hebben gecreëerd voor de toekomst. Waarin we met vertrouwen kunnen zeggen, maakt niet uit hoe komend seizoen eruit gaat zien. Maar hier wordt het weer fantastisch. Veerkracht was het thema, maar ik vind dat wij als vereniging die veerkracht al intrinsiek al van binnenuit hebben. Product voetbal, maar daarnaast ook altijd een overvolle activiteitenkalender voor zowel jeugd als senioren. En dat zag je in corona, zag je dat echt terug, dat de vereniging ging niet bij de pakken neerzetten, we pakten het op. Ja, en dan kreeg je dan zo'n overweldigend programma voor zowel leden, maar vooral ook voor niet-leden. Dat geeft zoveel power, dat geeft zoveel energie. Dat zou ik iedereen willen meegeven om niet alleen maar te focussen op je core business. Korfballen, handballen, tennis of voetbal, wat het ook mogen zijn, maar juist die cirkel groter te maken. Kun je nou eens een mooi voorbeeld geven waarbij je denkt, nou, hier ben ik nou echt wel trots op dat wij dit met onze vereniging het afgelopen jaar gedaan hebben? Nou, de manier waarop we het carnavalsweekend hebben ingevuld. Ja, dus ja, voor Limburgers is dat natuurlijk een heel bijzonder weekend. Maar de carnaval ging helemaal niet door. Nee. Dat ging niet door, maar dat betekent natuurlijk niet dat je iemand wijs kunt maken in Limburg dat er geen carnaval is. Nee. En dat hebben wij zowel online verplaatst. We hebben heel veel sport aangeboden met carnavalstraining voor de jongste jeugd, met bootcamp voor de rest van de senioren, voor niet-leden. En dat hebben we heel gecombineerd we hebben het Wedding Serious Request genoemd, Wedding Serious Carnaval. En de opbrengst van die actie die ging naar de caféhouders in ons dorp. Hoi, hallo. Alles goed? Hoi, ja, heel goed. Lekker. Jij geeft die pianoles? Ik geef die pianoles, ja. Nou, vertel, wat moet ik doen? 1, 2, 3, ja. Ja, ik denk dat ik het terug aan deze. Ja, oké. Okay. Ja. Nou, ik vind hem wel slag. Als je oproept naar al die verenigingen in Nederland. Dat de focus heel erg op jeugd en jongeren moet liggen. Hm. En dat je daarmee ook het eigenaarschap daar ook moet durven leggen. Dus ook durven loslaten wat misschien de vereniging was. Ja. En durven mee te gaan met de tijd. En ook, eigenlijk vind ik dat het mooiste misschien wel. Dat ik heel erg de drijf zie bij aan Edna bijvoorbeeld. Maar we hebben heel veel rolmodellen zoals Edna. Ja. Om dat weer door te geven aan de volgende generatie. Maar ook dat stokje door te geven. Ja. En dat is wel waar we het verschil maken ten opzichte van alleen maar training geven of alleen maar op een moment daar zijn als een activiteit is. Ja. Nee, we staan gewoon voor jou klaar, omdat wij dat zelf ook hebben gekregen. Ja. Dus die aandacht, dit soort programma's zijn gewoon belangrijk. Ja, de maatschappij die individualiseert. Ja. Dat belang van een vereniging en het sociale netwerk waar daar aan vast zit, ja. Dat voeren wij in extreme vorm uit in een soort van 2.0 versie in onze optiek.
met veel diversiteit en openheid. Ja. Maar het hele concept zit in dat verenigingsdenken. Wat je dan eigenlijk in de loop van dat hele traject ziet, is dat er een hele positieve vibe ontstaat. Mm-hmm. En ja, dat is een vliegwiel. Dat is hartstikke... Ja, hoe komt dat op gang? Hoe kwam dat vliegwiel op gang? Wat heb je dan nodig bij een vereniging? Wat je dan nodig hebt, is natuurlijk betrokken leden. En als je generaties met elkaar kunnen verbinden in één vereniging, en je zorgt dat daar een stukje visie, organisatie omheen gebouwd wordt, dan heb je vanzelf dat moeilijk krijgbare DNA ook wel meteen te pakken. Ja, dat is gewoon buitengewoon. Ik denk dat we heel snel eigenlijk een structuur naast de bestaande voetbalstructuur hebben gezet. Activiteiten, bar, de verantwoordelijkheid voor de coronarichtlijnen, hoe het complex ingericht zou moeten worden. Dat hebben we centraal geregeld en vervolgens dan gewoon gepartnerd met de bestaande voetbalstructuur om heel veel dingen op poten te zetten. En die combinatie is dus wendbaar, maar wel terug kunnen vallen op heel veel vrijwilligers. Club van het jaar, wat heeft het losgemaakt? Enorme erkenning natuurlijk, dus het geeft heel veel extra drive voor de vrijwilligers, voor iedereen die zijn steentje bijdraagt. Ja. En dan voel je toch even bijzonder, je voelt je speciaal en je voelt eventjes wat het nou echt voor belang heeft, gewoon op heel Nederland eigenlijk. Wat heeft de Club van het jaar verkiezing voor jullie leden en voor jullie vrijwilligers gedaan? Trots, ja. Erkenning, ja. Heel veel plezier en het gevoel van dat ze toch wel bij een unieke vereniging zitten. Ik denk dat dat heel kort samengevat is, als jij ook nog een woord zou weten, maar het is een fantastische kern. Ja, het is een fantastische erkenning voor onze vrijwilligers. Ja. En dat is eigenlijk een stempel van buitenaf, die kun je eigenlijk niet voorstellen. Mooi. Als ik een vraag ook aan jou mag stellen, Erwin, wat vond jij als voorzitter van de hoofdjury zeer aansprekend? Ja. Ja, nou, wat ik wel heel leuk vond van jullie vereniging, dat jullie het ergens op meteen heel duidelijk wisten van wij moeten hier beleid op maken, wij hebben een visie, hè, waar zijn we van? Eerst de vraag stellen van wie zijn wij nou eigenlijk? En wat kunnen we doen? Wat voor een rol hebben wij hier nou eigenlijk in die samenleving? Dat heb je fantastisch gedaan door te zeggen van we willen plezier hebben. We willen natuurlijk ons product voetbal vooruitbrengen. Maar wij moeten ook gewoon verbinden. En van daaruit gewoon allerlei dingen mogelijk gemaakt hebben. Dat je niet hebt gedacht van wat kan er niet, maar meteen gaan schakelen. Vanuit visie, vanuit beleid. Wat kan er wel? Kijk, hier. Kijk, sport hangt al. Ja, vies. Cultuur moet nog, moet nog een plek krijgen. Ja. Daar staat hij ook gelijk mooi. En hier. Zo. Kijk, mooi hè? Ja, heel mooi.